krijg je aanstek een mooie kleintjes om. Hé? Och, gaan we pech. Nou, dan maar we eerst even zien. Hoe slim dat is. Oh. Ja, maar ik ga het even bekijken. Nou. Ja, ik zie Jan hoort er net bij, dus ik denk dat doe ik het maar. Ja, maar zo er staan het steenblauw onder die takken. Die takken die zitten los. Er is al iets probleempje, ja. Want Texel is vallen en de huishouding is wat losgegaan. Maar we straks net verliezen natuurlijk. Maar het probleem ben er om op belast te worden. Hè? Dit is echt een familiewijn. Ja, dat wie ik de opzet. En dat is een mooi mijn, want daar heb ik kleermaken, de hele familie er. Ja. Want wat gaat er aan gebeuren? Nou, dat is de bedoeling. In dit, dat we hier de steeg in gaan en dan maar we achteruit naar beneden een zakje heen. En dan is er een grote optocht. Er is een hele, ja. Ajem liet hem van de beste kant zien. Super. Hey, mooi. Mooi als het beste. Ja. Sablies. Oh, dan zet ik een grisse hiervoor. Ja? Ja. De hele familie er. Ja. In de voorrek. Het is een hele wijn, maar een heel grote betekenis. Voor u zeg. Ik ben een heel grote bijvallen uit de familie, maar eigenlijk ben ze al hier bij mij, jongens. Zo veel het. Ik ben al van de jaren sentimentele trutten. Hé, maar ja, goed, dat is het leven. Dat vind ik machtig. En dan maar ze ben al je zo mooi, hè? Geweldig. Gewoon trots op. Ja, dat zo heel leuk is. Dus dat wordt haast nog wel even een dingetje. Maar goed, hoort erbij. Wie ben het volk van de Witte Parel? We komen ergens uit het universum. En wij willen ons parel veel weten hoe mooi, hoe bijzonder, hoe kleurrijk de wereld is. Hoe de wereld in van de zit. Dat maar dus ben leren en daar gaan we in, ben we goed in eigen gaan. Ja, klopt helemaal. Ja. Alsjeblieft. Hoe mooi is dit nou dat je hem dit met de familie doet? Ja, geweldig, fantastisch. Ja, zo mooi. Heel bijzonder dat we dat met z'n allen doen kunnen. Eerst al het bouwen onder de wijn met z'n allen. Ieder doet wat, iedereen is creatief. Ja, heel erg leuk. Super. Vertel eens, wat is dit zo mooi, jongen? Nou, dat we samen met de familie hierop zitten en ja, dat we zo leuk naar meesten kunnen zwaaien en zo. En de boekjes uitdelen. Dus dat is zo leuk. Geweldig, ja. Goed, hè? Ja. Ja, wat vind je hem ervan? Vinden we prachtig, hè? Ja, zo. En dikke duim.